Hoi, welkom bij een nieuwe video. Dat is alweer genoeg oliebol. Ik had in de livestream een klein weddenschapje en ik heb verloren. Dus ik zou mijn haar paars gaan laten verven. Wat we eerst gaan doen is mijn haar bleken. Dit heb ik ooit gedaan. Ik heb mijn haar nooit echt geverfd. Ik heb één keer, toen ik 14 was, zei mijn oma hier, ik moet je in je haar spuiten en dan in de zon liggen. Is leuk. Was niet leuk. Je hebt de foto's misschien gezien. Het was niet best. Wat we dus vandaag gaan doen is, gaan we eerst bleken, zodat mijn haar helemaal wit blondig wordt. En vervolgens gooien we daar dan een paars in, aangezien ja, ik weet niet precies wat voor haarkleur ik heb, maar als je daar paars in doet, wordt het al gauw een soort donker paars. Dus je moet het eerst even lekker licht maken. Nou heeft Billy niet precies paars. We hebben twee andere kleuren. En wat heel onhandig is, de kleur van het potje is niet de kleur van je haar. Dus dit is flamingo pink. Dat is heel erg flamingo pink, terwijl het zou het potje niet per se zeggen. En dit is dan lilac en dat is juist weer een soort heel erg lichtpaars. Dus ons idee is, als we roze en lichtpaars mengen, dan kom je een beetje uit op een soort goed fel paars. Maar dat is wel een gokje, dus het zou ook best kunnen dat mijn haar er gewoon volledig roze uitkomt. Ik heb in ieder geval al mijn best gedaan. Ik zou zeggen, laten we beginnen met blonderen. Oh, oké, kom maar op mijn schoot zitten, liefdallige assistenten. Is het hoe normale kappers het ook doen. Ja, maar ik snap dit. Dit is dus de bleek, hè? Maar het heet dus blauw. Ja, maar... Maar ik wil mijn haar helemaal niet blauw. Weet je waarom? Waarom heet de bleek blauw? Ben je hem aan het kutten? Nee. Ben je hem aan het kutten? Nee. Ga je mijn haar blauw verven? Nee. Je hebt ook... Het is ook blauw! Dit is blauw, dit is geen bleek. Dit is bleek. Dit is bleek. Ik snap er even lekker van. Doe je ding, doe je ding. Oké, okay. Nou, we hebben dus in ieder geval het poeder. Daar gaat de peroxide bij. Deze. Ik vond 6% dus wel veel. Ik denk, brand dat niet aan mijn hoofd. We doen 35 milliliter. Het begint even in één keer te schuimen, joh. Laat even zien, laat even zien. Er zit één belletje in. Nee, het is meer meteen een hele dikke pomp. Ik dacht meteen dat het een soort waterige troep zou worden, maar het is best wel dikker. Het lijkt echt gewoon op zaad eigenlijk wat je nu aan het doen bent. Je kan de handdoek alvast om je schouders heen doen. Het ding is dus, dit is bleek en alles wat morst wordt gebleekt. Dus ik heb een prachtig mooi Twitch vest aan. Als Billy morst komen er allemaal witte vlekken op. Het ziet er goed uit. Oké, ik zit helemaal klaar voor om je verf te ontvangen. Yeah, let's go. Ik ga wel handschoenen aandoen. Dit zijn de enige handschoenen die ik vond. Ja, dit spul wil je niet op de huid, maar het moet wel op mijn hoofd uit. Ik trap hier niet in hoor. 6% peroxide is veel te veel. Ik ga brandwonden krijgen hiervan. Nou ja, het kan dus dat je je haar geïrriteerd raakt. En dan ga je dood. Je gaat niet dood. Oef. Oké, wordt dit koud? Had je de peroxide niet even op kunnen warmen? Oké, we kunnen nu niet meer terug. Ik ben minimaal blond nu. Billy denkt ook dat het paars er op een gegeven moment na een maand of 1, 2 uitgaat. 2, 3. En dan blijf ik dus ja, met blond haar zitten eigenlijk. Dat is nog kutter. Met blond haar lijk ik sowieso op Grindelwald. Aan het einde van de eerste Fantastic Beasts film. Hartstikke smerig. Ik wil dit al zo lang doen. Billy wil al zo lang mijn haar verven. Ik heb binnenkort waarschijnlijk sollicitaties. Volgende week ga ik naar de universiteitspsycholoog. Die gaat kijken hoe het met me gaat. En hij komt binnen met paars haar. Ik zeg, hey, alles gaat prima met mij. Eigenlijk is dit het moment waarop ik fulltime YouTuber word. Het moment waarop je haar een gekke kleur verft. Omdat je een YouTuber bent, ja. Nu moet ik zeggen, in de stream werd eigenlijk nog gepraat over gele highlights. Voor nu, laat het eventjes bij paars. Ik denk dat dit al erg genoeg is. Voor de rest misschien leuk om even te praten over mijn oud en nieuw. Billy en ik gingen tukkie doen, want ik kwam aan echt veel te laat. De bussen reden niet, dus Billy moest me ophalen helemaal van het metrostation. Was ze heel blij mee met alle mist. Wij kwamen thuis, ik zei Billy, kunnen we in bed liggen knuffelen? Toen zijn we dus in slaap gevallen. En toen werd ik opeens wakker, want er was tam te veel vuurwerk. En toen was het 11:01. Toen zei ik Billy, het is 11:01, maar Billy boeide niks. Billy boeide niet dat het 11:01 was. En toen 11:07 en Billy wakker zei, Rick, we hebben het gemist. Ik zei, I know, dat hebben we zeker. Toen zijn we nog even wakker geweest, even gechilled, oliebolletje gegeten en toen zijn we eigenlijk gewoon weer in slaap gevallen. Tot echt, ik heb dat 4 uur 's middags in mijn bed gelegen, ik weet niet eens waarom. Ik bedoel, ik had de slaap niet per se nodig. Je wilde niet uit bed. De voornaamste reden was, ik wilde niet uit bed. We hadden eigenlijk gehoopt deze video wat eerder op te nemen, want dan hadden we nog mooi natuurlicht. Ik ben nu een professioneel YouTuber, de belichting moet on top fleek zijn. Ik voel wel een beetje bijt aan mijn hoofd, ja. Dit is niet fijn. Dit is hoe mensen doodgaan. Dus, yeah. Mensen van de video. Oh. Vinden jullie dat je vreemd kan gaan op je kapper? Rick, naar voorbij.
Maar ik moet de camera inkijken, dit is professioneel. Ik had zo lang dat als ik vlogde, dat ik zo'n schermpje, dat ging omhoog en dan kun je jezelf zien. En dan keek ik naar dat schermpje en dan wel eens. Het is wel handig, want dan weet je of je goed in beeld bent. Maar de echte pro-YouTubers die spotten dat. Die zeggen, hey, waarom kijkt die... waarom kijkt die jongen de camera niet in? Ik kan wel je verhaal gaan, hè? Maar... Nee, ik kan zo ook aan niet praten. Kijkers thuis, je kan dit nadoen, kun je ook weggaan met een mogelijk paarse koep. Dat is echt het spannendste deel van de video. Dat blonderen lukt wel. De vraag is, gaat het er paars uitzien? Een beetje licht paars lila of wordt het gewoon roze? Want we gaan echt gewoon wat verven door elkaar mengen. En zoals ik zei, de kleuren die de verf hebben is niet de kleur die je krijgt. Dus je weet nooit echt of het goed gaat, totdat je klaar bent eigenlijk. Het zal ergens dus wel licht paars en roze in zitten in ieder geval. Oh, dat vind ik als ik bij de kapper ben en ze vragen, moet ik je haar wassen? Dat is altijd zo chill. Dat is echt super geil, Willy, als ze je haar wassen bij de kapper. Alleen dan lig ik altijd met mijn nek in dat gootje. En dat doet dat vaak niet wel pijn. Het voelt half alsof ze mijn nek breken en half alsof ze me sensueel bevredigen op mijn hoofdhuid. Het is een beetje de middenweg tussen die twee dingen. Dus, ziet het er al een beetje blonder uit? We gaan het nu uitspoelen. Ik heb hier een willekeurig zeepie. Ik heb zijdeglansen en zen. Nou. Ik ga het nu even lekker uitspoelen. Ga ik in de spiegel kijken. Waarschijnlijk heel gauw willen dat het iets anders is. Ik denk dat ongeveer iedere haarkleur mij slecht staat, maar heel wit en heel zwart denk ik wel het slechtste van alles. Lekker lauwig. Dat vind ik fijn. Oké, komt ie dan, hè? Dat is echt zoveel wat erin zit eigenlijk wat ik eruit aan het spoelen ben. Ik snap wel in één keer waarom mensen hun haar soms verven. Het is wel spannend of het lukt natuurlijk. How do I look? Oké, wacht. Ik ga nu in de spiegel kijken. Je had wel gelijk, er zit echt een flinke pluk oranje in ook. Dit is verschrikkelijk, Billy. Dit is echt verschrikkelijk. Ik heb het gevoel alsof ik lijk op een muis. Je lijkt op Fred Wemel. Ja, in principe. Mag paars erin. Yes. Na zeer zorgvuldig mengen is dit ons paars geworden. Ik moet zeggen, ziet echt goed uit. Voor het feit dat we deze paars niet hadden. Billy zei gewoon doe maar één roze, twee paars. Nou, boom. Dit is wel echt precies een beetje het Twitch paars wat ik in gedachten had. Als het deze kleur wordt, gaat het goed. Zal ik het proberen, hè? Flikker het er maar gewoon in. Erger dan blond kan het niet worden, denk ik. Anders kun je het altijd nog zwart verven, neem ik aan, toch? Ja. Dat verf je overal overheen. Kijk eens aan. Oh. Wie kennen we allemaal met paars haar? Ik zit te denken of ik een daadwerkelijk figuur ken. Ik denk dat de enige mensen die ik kan bedenken met paars haar dat anime of cartoon personages zijn. Emo bandleden. Nou, ik vind het heel tof om deze groep mensen te mogen joinen. Sinds vandaag lijk ik iets meer op een Ekans. Een paar kijkers hadden me zo'n welke Pokémon ben jij ding gestuurd, dat ze dan Ekans waren. Maar denk je, dat sowieso gewoon 100 keer zitten rollen, stel dat je vies peuken. Alsnog wel vereerd dat je 100 keer hebt zitten rollen, dus in dat opzicht. En nu je hoofd naar achter alsjeblieft. Ik ben heel benieuwd wat mijn moeder ervan gaat vinden. Wrijf het in die haarporiën. Wrijf het in die haarzakjes met die funzige handschoentjes. Nou, mogen deze video je inspireren om ook jouw haar paars te verven? Niet doen, joh. Stuur ons een fotootje. Stuur ons een foto, maar nog belangrijker, doe het niet. Het is het niet waard. En blijf er echt lang in zitten. Kun je beter naar de feestwinkel gaan en zo'n spuitbus halen. Dat is een dag leuk. Dan douche je 2 keer. Oftewel in jouw geval 3 weken verder. En dan is het er ook gewoon uit, weet je wel. Ik ben echt heel bang dat het echt roze of oranje wordt. Ik weet niet hoe het opeens oranje kan worden, maar dat zie ik gewoon gebeuren. Ik denk dat dat misschien wel de lelijkste kleur is voor mij. Samen met groen. Nou, het zit erin. Ik ga nu weer eventjes lekker wachten. En dan, ja, uitspoelen. En dan zijn we klaar volgens mij. Gelukkig nieuw haar. We hebben nu een kwartiertje gewacht op de verf. Ik moet zeggen, het zag er eerst echt heel roze uit. En nu een beetje roze. Het gaat sowieso net iets te rozig zijn. Maar dit is nog wel paars genoeg dat mensen niet gaan zeggen, het is niet paars, je moet het nog een keer verven. Om je aan het deal te houden. Dus ik ben tevreden, denk ik. Alhoewel, waarschijnlijk kan alles nog gebeuren. We gaan het nu even lekker uitspoelen en even kijken waar we uitkomen. Even een slokje bier. Oké, dan. Ik ga je hier wel bij nodig hebben, Billy. Ik ben niet zelfstandig genoeg hiervoor. En je camera. Oké. Ik ben echt zo benieuwd. Billy kijkt gechoqueerd. Billy.
Kunnen we naar de spiegel lopen? Ik ga iets minder enthousiast deze keer. Ik voel hem niet helemaal, Billy. Het is ja. Het is niet paars, Billy. Nou, heel erg bedankt voor het kijken. Dit was gelukkig nieuw haar 2020. 2021 proberen we het nog een keer. Ik ben echt heel bang dat het echt roze of oranje wordt. Dan kom je een beetje uit op een soort goed fel paars, maar dat is wel een gokje, dus. Het zou ook best kunnen dat mijn haar er gewoon volledig roze uitkomt.